Zojuist hebben Tjerk, onze apotheker die op de achtergrond spelen is, en Olaf, mijn zoon, en Johnny, een hele bekende pianist hier van het eiland, hebben de piano die we in de hal hebben gezet van ons ziekenhuis. Ja, mijn idee was eigenlijk als je op een vliegveld komt of op een treinstation, dat je daar gewoon een piano ziet en dat mensen aan het spelen zijn. Dat geeft zo'n warm gevoel van hospitality dat je binnenkomt. Dat geldt ook voor een hotel en dat geldt hopelijk ook voor het ziekenhuis. Dus als je dadelijk bij ons de hoofdingang binnenkomt en iemand is aan het spelen, dat je je gelijk welkom voelt, dat je ook gewoon een warm gevoel ook krijgt. En dat je je ook thuis voelt. En dat hopelijk draagt bij aan een nog betere behandeling door ons team. Ik ben heel blij dat Columbus Medical en MP Corporation de piano gesponsord hebben aan het Horacio Oduber Hospital van Aruba. Ik weet zeker dat er heel veel mensen gebruik van maken en ik wil ook alle mensen die hier vandaag ook zijn en ook gewoon de piano in elkaar hebben gezet en ook wij hebben gedragen om te zorgen dat er nu gespeeld kan worden, van harte bedanken. En ik hoop echt nogmaals op een heel groot succes. Iedereen is in ieder geval welkom. Dus ook als je geen patiënt bent, voel je vrij om naar ons ziekenhuis te komen en gewoon in de hal te gaan zitten en te gaan spelen. And no matter who you are and what you are. So feel yourself welcome en wij zijn er voor jullie altijd. Nog sempre te. Non sempre te